En Rieneke, ben je met de kleer voor? Ja. Ja, ik heb de oude dagen echt hele mooie dingen gezien. En weer een heel mooie tijd met alles. En dat jouwt ik een stuk rust. Leuk, dankjewel. Ja. Ik ben ook heel zenuwachtig, maar dat heb ik ook wel nodig om gewoon lekker te spelen. Dat brengt heel veel energie met zich mee en dan gaan we ervoor. Het is natuurlijk als normaal toneel of theater, hè, jongen erbij, dat is altijd... Het is voor mij wel heel spannend, vind ik. Ja. Het is slagen als wij zelf denk ik een heel erg goed gevoel hebben. Want dat is wel heel belangrijk, want ik vind het wel heel erg spannend. En het is natuurlijk nog meer slagen als het publiek zegt van, nou, dit is het. In elke vaststelling heb ik wel een vorm van gezonde zenuwen. Ja. Joen weten we dat we in het publiek zitten en we kunnen niks meer doen. Dus dat er iets meer komt waarvan we denken, dat hier was Marten, jammer en door. Spanning voor de première van Bloedborn. Het stuk gaat door twee jongens, broers, die dat net voor elkaar weten. De ene maakt het carrière, bij de oren gaat alles mis. En dat komt op een kop verkeerd. Sis, dit is net weer. Sis, dat het betacht is. We beginnen eigenlijk voortendrijkst met het eindbeeld. Dus we weten voortendrijkst dat er twee deren vallen. En tijdens het hele stuk leren we de twalling, die uiteindelijk dus de gaan stellen, dat is de vakkennis van het publiek, leren we die kennen, maar op een hele luchtige manier, een humoristische manier. Kerst door het wordt wel voor... dat wist wel. Pardon? Dat wordt voor... dat wist u dus wel. Kut. En wat deed dat dan? Ja, dat weet ik net. Dat weet ik net, maar het klinkt wel lekker vies, hè? Ja. Wat een mooi woord. Ja. Ik zie het thuis wel op, zie ik in mijn jeugdencyclopedie. Je willen net altijd hetzelfde woord broeken, dus er moeten verschillende grove woorden komen. Ja. En hoe vier hebben ze gegaan? Ja, dat zal de meesten niet wel jaren. Kist hij eigenlijk net vaststellen hoe dat wezen moet voor een mem als ze een van haar benen afsteen moet of kwijtraakt. Het is een heel indrukwekkend verhaal. Dat wel wat met mij. Nee, stil maar jongen, het is goed. Ze binnen Berne en Johan neert zijn? Ik dacht, ging ze nou net een paar dagjes horen? Alsjeblieft, alsjeblieft. Het is een Spaanse jere bij elkaar. Monk op mijn mond dus, vrouw Jonkers. Ik mat mijn poppen ha. Maar om een vreselijke te spelen, terwijl het Ben toch heel erg leuk vindt, dat is natuurlijk wel een uitdaging. Neem maar mij. Neem maar mij. Dan wordt het contrast tussen de volkse mem en de vreselijke mem die met Jeelt alles keepje kent. En maar dat, omdat ze gewoon alleen maar denkt dat ze echt alles keepje kent, is natuurlijk wel heel erg leuk en heel erg mooi. 18 juli? Ik hek. Echt weer? Dat betekent dat wij dezelfde dag geboren binnen. Dat betekent dat wij bloedbroers worden kennen. Is het echt zo nodig dat te jaren regisseren? Ja. Ja, volmondig, ja. Ja, wij binnen zelf, ik was heel erg verbaasd hoor. Dat we mij zoveel souplesse en gewoon wat dan hebben wij, ik wil wat een bom. Maar je merkt dat er tussen hun ook een chemie is en dat zij hetzelfde mooie stuk willen maken. En dat werkt gewoon heel goed. Mag je nou naast zitten? Ik zal altijd vjochtje van mijn broer. Ik zal altijd vjochtje van mijn broer. En ik let hem nooit in de steek. En ik let hem nooit in de steek. En ik jou hem alle snoepjes. En ik jou hem al... Het leven is teken is zonder gom. Je maakt keuzes, je maakt beslissingen en je kan net weer uitgummen. Je kan net de oren dat je zegt van, ik draai het weer om, het is gebeurd en daar is het verder mij matten. En dat vind ik het centrale hierin. En dat had niks met Riek of Erem te maken. Mem, geef mij. Dit zit hier. Mem, geef mij. Die net zit, jongen. Hij is een broer. Naarmate het stuk verder naar het eind, dan zag ik echt daadwerkelijk dat ik dacht, ja bliksem, hij had het zo goed van me waar en nou is het enige wat ik nog ha, pikte hem ik nog al.
Waarom was bijna daar, joh? Maar dan ben ik nou in! Dan ben ik nou in! Rustig, Noorweesken, alles is onder controle. Wij zijn heel tevreden. Ja, mooi, Janne. Ja, dit is gewoon een droompremière. En door feels toen het begint, dat het stuk begint, vreemdste zenuwen en dat soort dingen. Maar als het publiek begint te reageren op de manier dat we het echt hoopt hier, ja, dan valt gewoon alles te plak. En dan komt de 3 minuten die we ooit horen hier. En dat, ja, geweldig.